Goedenavond, het is zondag 23 mei en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, eerste Pinksterdag. Het is weer eens onrustig in Jeruzalem en in de Gazastrook. Reden genoeg voor mensen om hier voor het stadhuis in Terneuzen te gaan demonstreren. Maar waarom eigenlijk? Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Ja, we willen onze stem laten horen aan de hele wereld. Dat wij wel om het land geven en het is Palestina en geen Israël. Want Palestina is mijn land en eigenlijk Israël is naar ons land gekomen. En dat moet gewoon niet, hè. Dat kan ook niet. Wij demonstreren gewoon om die mensen die in Palestina ondersteunen. Dat wij gewoon achter hun. Wij willen gewoon hun stem laten horen voor de hele wereld. Omdat de Palestijnse zaak me erg aan het hart gaat. Ik heb zelf altijd met anderstaligen gewerkt, hier op Scalda. En een aantal van mijn oud-leerlingen lopen hier nu ook rond. En van hun heb ik de situatie in Palestina wel gehoord. En dat greep me toen al wel aan. En zeker nu er weer van alles gebeurt, vond ik het wel de moeite waard om weer even naar Terneuzen te komen. Wij zijn gewoon buren, gewoon Palestijnen en Syrië, maar dat gaat gewoon om mensen. Er zijn, als je nu dat ziet, die mensen komen uit Marokko, Turkije, Nederlanders, Franse mensen, Bosnisch, alle mensen ondersteunen Palestina. Gele nummerborden kleuren de Zeeuwse campings dit Pinksterweekend. Er zijn wel wat Belgen en Duitsers, maar het is minimaal. De ooster- en zuiderburen annuleerden de afgelopen maanden, maar toch zitten de parken vol. Zo ook hier, op Scheldeoord in Baarland. Die plekjes en gaatjes zijn allemaal weer ingevuld door Nederlanders die ook niet door de reisbeperking uit het buitenland konden. En in eigen land zijn gebleven. Het weer was slecht de afgelopen dagen, maar met wat zonnestraaltjes leek het toch even op Spaanse taferelen. Ja, heerlijk. Na al die regen was daar helemaal klaar mee. Dus nu, zo gauw de zon schijnt, zitten we. Scheldeoord is voor de zomer al volgeboekt met Nederlanders. Maar de vakantieganger zou door versoepelingen toch voor het buitenland kunnen kiezen. Van de zomer hopen we de grens over te kunnen naar zijn familie in Zweden. We kijken elk weekend het een beetje aan en als we denken van nou gaan we de hort op, dan stappen we in en dan rijden we ergens naartoe waar we zin in hebben. Het zou zomaar kunnen dat de Nederlanders die hier geboekt hebben in de zomer alsnog naar het buitenland gaan op het moment dat daar de reisbeperkingen wat vriendelijker worden. En dat die plaatsen dan hopelijk weer ingevuld worden door Duitsers en Belgen. Echt onzeker het. Heel lastig, ja. Iedereen zegt chocolade, die kant! Dus het is afwachten of dit liedje over een paar weken misschien wel in het Duits wordt gezongen. Met z'n allen! Chocolade, chocolade, ik hoor je niet! Wij laten ons niet door het weer tegenhouden. Wij gaan gewoon starten met de Zeeuwse wandelroute. Kom op. Wij gaan. Zaterdag was de dag van het Zeeuwse wandelnetwerk. En ondanks het slechte weer werd er toch gestart. Er wordt gewandeld om het wandelnetwerk te promoten. Wat Stichting Landschapsbeheer door heel Zeeland heeft aangelegd. Samen met verschillende partijen, met name met vrijwilligers. Die het beheer hebben van al deze paden. En een van die vrijwilligers is Arthur Steins. Hij loopt ook mee met de wandeltocht en hij heeft een opdracht. Ik controleer de routes door de zak en ook in Zuid-Beveland. Wat is slecht weer? Het valt wel mee. Het waait, er valt een spettertje, maar een uurtje geleden toen ik vertrok vanuit Sihanouk, toen kletterde het echt hard. Ja, wandelaars zijn wel stoere mensen, heb ik het idee. Als je er goed aankleedt, is het geen enkel probleem. Nu de sportscholen weer open zijn, wordt er door veel Zeeuwen meteen weer met zware gewichten gesleept. Maar daar kleven ook risico's aan. Want wie namelijk te fanatiek begint, zet zichzelf buitenspel. Ik denk dat veel mensen nog in een oude systeem zitten. Dus die zijn gestopt voor de lockdown, die waren net lekker bezig. En die gaan naar de sportschool en die zijn zo enthousiast, eigenlijk een beetje overenthousiast, dat ze gewoon meteen weer willen beginnen. En in je hoofd denk je nog steeds, ja, ik kan die 80 kilo wel, alleen jouw lichaam denkt daar anders over. Een beetje begeleiding kan dus geen kwaad. Yannick Mol uit Vlissingen is student sportkunde en helpt mensen het sporten weer verantwoord op te pakken. Een workout in de sportschool, sowieso als je beweegt, heeft dat een positief effect op je hersenen. Dus het stukje cortisol, stresshormoon, wordt zeg maar min of meer afgebroken. Dat draagt al heel erg bij aan ontspanning.
Studenten sportkunde kunnen sinds deze week ook weer stage lopen. Sportscholen zijn de ideale plek om de kennis in de praktijk te brengen. Onze studenten worden breed opgeleid, ook een stukje in beleid, een stukje in strategie en management. Nou, dan kunnen we bij de sportscholen van vandaag de dag, kunnen zij hun competenties daar goed ontwikkelen. De expert in opleiding heeft nog een advies voor iedereen die de komende tijd van plan is veel te gaan sporten. Let bijvoorbeeld op je voeding. Zorg dat je gewoon gezond eet. Zorg dat je voldoende eiwitten binnenkrijgt. Rust ook voldoende uit. Train niet dezelfde spiergroepen achter elkaar, maar gun je lichaam gewoon de rust. Het was een echte wisselende dag met een bui in de vroege ochtend, toen vrij veel zon en steeds was er een vrij krachtige tot krachtige zuidwest tot westenwind, af en toe windkracht 6 aan zee was er. Dat gaf uiteindelijk maximumtemperaturen van 13 tot 16 graden. We hebben ook nog maar 1 dag met 20 graden gehad deze maand. Dat was precies 2 weken geleden op de 9e. Toen werd het lokaal ook 25 graden en zelfs meer. Vanavond is het meestal zwaar bewolkt en de wind draait naar het zuiden. Vannacht komt er ook een front met regen van zee. De minimumtemperaturen zijn 9 à 10 graden. Morgenochtend trekt het front vrij snel weg, maar daar komen direct buien achteraan. Daarbij is kans op een onweersbui en morgenmiddag vallen er verspreid ook nog buien, maar er is ook af en toe wat zon en de wind neemt iets af. Die wordt meest matig morgenmiddag. Maximumtemperatuur morgenmiddag van 13 tot 15 graden. En na morgen is het 's middags ook maar een graad of 13 als maximum. Het blijft wisselend met vooral woensdag enkele buien. Aan het einde van de komende week zou het dan wel voor een tijdje stabieler kunnen gaan worden. Dat geeft dus wat hoop voor het volgende weekend. En tot zover. Hierna kunt u nog kijken naar Regionet en ons programma Waar Gebeurt, met bijzondere verhalen bij alledaagse Zeeuwse plekken. Voor nu nog een fijne avond.